kama mambo pesa na laini kama nous santo akababiso et que ta présence soit réelle, que ta présence soit favorable, que ton esprit m'ouvre, que la liberté de l'esprit soit réelle, que la liberté de l'esprit soit favorable, que le Saint-Esprit soit en mouvement. Amen, amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Je bénis l'homme de Dieu, Ik zegen man van God, le pasteur Deo, de pastor Deo, pour l'invitation, voor de uitnodiging, pour la confiance. voor het vertrouwen. Que le Seigneur vous bénisse. Mogen de Heer u zegenen. Et je vous bénis aussi pour votre présence. En ik zegen ons ook voor jullie aanwezigheid. Je sais que notre Seigneur Jésus, nous ne cesserons jamais de le bénir. En ik weet dat onze Heer Jezus altijd gezegend wordt. Voordat ik begin met mijn boodschap, wil ik bidden voor een persoon. Afgelopen week dat we net hebben geëindigd. Ze had zo'n hoofdpijn, ze had een hele erge hoofdpijn. Het heeft haar echt gewoon een beetje dwars gezet. Gedurende de week. Ik wil voor haar bidden. Ik wil bidden voor een persoon hier op deze plek. Afgelopen week, je had een enorme hoofdpijn. We nemen onze Bijbel. We gaan naar het boek van Numeri. Nombre chapitre 13. Numeri hoofdstuk 13. Verset 1 tina 3. Vers 1 tot en met 3. Après tout autant à 21. En dan gaan we 21 lezen. Et après tout autant à Josué chapitre 6 verset 1 en dan gaan we naar Josua hoofdstuk 6. Nombre chapitre 13 verset 1. Numeri hoofdstuk 13. À 3. Vers 1 tot en met 3. La Bible dit. De Bijbel zegt. L'Éternel parla à Moïse. De Heer sprak tot Mozes. Envoie des hommes pour explorer le pays de Canaan. Stuur mannen uit om het land van Canaan te verkennen. Dat ik aan de Israëlieten gegeven zal. U moet een man per stam van zijn vader sturen. Tous seront des principaux d'entre eux. Elke een leider onder hen.
Moïse les envoya du désert de Paran. Mozes stuurde hen uit de woestijn Paran. D'après l'ordre de l'Éternel. Op de bevel van de Heer. Tous ces hommes étaient chefs des enfants. Al die mannen waren hoofden van de Israëlieten. 21. Ils montèrent et ils explorèrent le pays. Ze gingen op weg en verkenden het land. Depuis le désert de Tsin jusqu'à Rehob. Van het woestijn Zin tot Rehob. Sur le chemin de Hamat. Bij Lebo Hamat. Josué chapitre 6. Dan gaan we naar Jozua. Verset 1. Hoofdstuk 6, vers 1. À 2. Tot en met 2. La Bible dit Jéricho était De ferme Bijbel et zegt, barricadé Jericho was volledig gesloten devant les enfants d'Israël. vanwege de Israëlieten. Personne ne sortait et personne Er n'entrait. ging niemand uit en niemand in. L'Éternel dit à Josué, Toen zei de Heer tegen Jozua, vois, zie, je livre entre tes mains Jéricho et ik son heb roi, Jericho met zijn koning aan u overgehandigd. ses vaillants soldats. En zijn strijdbare helden in uw handen gegeven. Amen. Halleluja. Nous pouvons nous asseoir. We kunnen zitten in de naam de Heer scharen. Le thème de notre message Het thema van onze boodschap. est intitulé Que vois-tu? Het thema is, wat ziet u? Que vois-tu? Wat ziet u? Dat is het thema van onze boodschap. Et nous venons de lire un texte dans le livre de Nombres, We hebben net een tekst gelezen in het boek van Numeri. là où Dieu parlait à Moïse. Daar waar God spreekt tot Mozes. Et Dieu dit à Moïse, En God zegt tegen Mozes, envoie des espions à Jéricho stuur spionnen naar Jericho. ou envoie des espions à Canaan Of stuur spionnen naar Canaan. pour voir le pays auquel je vous donne. Zodat je het land kan zien, hetgene wat ik aan jou wil geven. Et la Bible dit Moïse aussi envoyait les De espions. Bijbel verklaart dat Mozes stuurde dergelijke spionnen. Si nous lisons les textes jusqu'au bout, c'est au nombre de 12. Als wij lezen in de tekst waren ze 12 man. Ils sont allés à Jéricho, Ze gingen heen naar Jericho. ils sont allés à Canaan, Ze gingen naar Canaan. et lorsqu'ils sont arrivés, En toen ze aankwamen, ils ont vu la ville. hebben ze de stad gezien. Ils ont vu tout ce qui s'est passé dans la Ze ville. hebben alles gezien wat gebeurde in Et de ils sont stad. rentrés pour rapporter leur message, En leur ze gingen rapport. terug om overdracht te geven. Mais ces gens dont Dieu disait d'aller examiner Canaan, Maar deze mensen die de Heer had gestuurd om Canaan te gaan examineren. ces gens venaient de sortir de l'Égypte. Deze mensen die kwamen uit Egypte. Ces gens venaient sortir de l'esclavagisme. Ze kwamen uit de slavernij. Mais c'était un peuple dont Dieu avait choisi. Het was een volk uitgekozen door God. Et c'était un peuple dont Dieu avait donné une promesse. Het was een volk, een belofte gegeven door God. Dieu avait donné une promesse par leurs ancêtres. De Heer had een belofte gegeven door hun voorouders. Dieu avait dit à Abraham God zei tegen Abraham, de sortir de son pays, ga uit je land, de sa patrie, ga uit je stad. et d'aller dans une ville ou dans un pays où lui il le montrerait. En ga naar een stad waar hij jou zou laten zien. Il a dit tu partiras dans une ville où coule le lait et le miel. Hij zegt, je zal gaan daar waar de honing en het melk vloeit. C'est-à-dire même la postérité d'Abraham Dus dat wil zeggen, zelfs de nakomeling van Abraham, devait aussi hériter de cette die ville-là. moesten erfgenamen zijn van die stad daar. Là où coule le lait et le miel. Daar waar het honing en het melk vloeit. Mais la Bible dit Maar de Bijbel verklaart, pendant 40 ans, gedurende 40 ce jaar peuple lang, qui avait la dit promesse volk die de belofte had, va se retrouver en Égypte, die bevond zich in Egypte. va se retrouver dans Ze l'esclavagisme. bevonden zich in de slavernij. En fait, l'Égypte c'est quoi? En wat is Egypte? L'Égypte n'est pas la destinée, Egypte is geen mais destinatie. l'Égypte est un parcours. Maar Egypte was een weg. Je voudrais dire à une personne cet Ik wil après-midi, tot iemand zeggen vanmiddag. quelle que soit les situations que tu rencontres dans ta vie, De situatie wat je mag meemaken in het ce leven. que tu es en train de vivre, Hetgene wat jij herleeft. laisse-moi te dire que ce n'est pas Laat un mij parcours, ons vertellen, het is maar enkel een weg. mais ce n'est pas la destinée de ta vie. Maar het is niet de bestemming van jouw leven. Ik zeg dit. Égypte, Egypte, eza nango parcours. het is een weg. Égypte eza nango nzela. Het is een weg. Mais destinée eza Canaan. Maar de destinatie was Canaan, de bestemming was Canaan. Ce peuple est un peuple de Dieu. Deze volk was een volk van God. Choisi de Dieu. Uitgekozen door God. Aimé de Dieu. Gehouden van Mais God. va se retrouver en Égypte. Maar ze bevonden zich in Egypte. Yango na yebisi mpe mutu moko. En daarom zeg ik het een persoon. Oza nzambe. Je bent van God. Oza choisi de Je Dieu. bent uitgekozen Mais door les God. circonstances sont makambo ozolekisa. Maar de omstandigheden, de dingen wat je meemaakt. Makambo ozovivre. De dingen wat je herleeft. Ozomituna eske nzambe aza to En je aza te. vraagt jezelf af, is God er jou Yango na omheen? après-midi leo na oyebisa yo. En daarom kom ik ons zeggen. Ya basituation De ozolekisa. situatie die wij meemaken. Makambo De ozotraverse. dingen waar wij doorheen gaan. Eza destiné ya vi na yo Het te. is in de eindbestemming van jouw Mais eza leven. parcours ya vi na Maar yo. het is de weg van jouw leven. Amen.
Dus een doorstroming van je Ça va leven. pas m'oublier. La Bible dit ce peuple De Bijbel zegt dit volk, qui avait cette promesse die 7 beloftes had. vont sortir alors de l'esclavagisme. Ze gingen uit de slavernij. Vont sortir de l'Égypte. Ze gingen uit Egypte. Mais la destinée était dans un lieu. Maar de eindbestemming was op een andere plek. La Bible décrit ce lieu, De c'est là où le lait et le Bijbel miel. laat zien en laat horen daar waar het melk en de honing vloeit. Alors lorsque ce peuple arrive dans le désert, En toen deze volk aankwam in de woestijn, Dieu va dire à Moïse ceci. de Heer zei tegen Mozes dit. Il est temps maintenant que vous entrez dans la promesse. Het is nu tijd dat jij binnentreedt in de belofte. C'est pourquoi envoie-moi les gens Daarom stuur mij qui mensen aillent d'abord voir la vie. die weten om te zien met hun ogen. Qui aillent d'abord examiner la Die vie. weten te verkennen de stad. Qui aillent voir la situation de la vie. Die weten te verkennen de situatie van de Qui stad. aillent voir ce qui se passe à la Die vie. weten te verkennen wat het omgaande is in de stad. Et la Bible dit, De Bijbel verklaart, Dieu, God, Moïse, pardon, Mozes va envoyer 12 personnes. heeft 12 mannen gestuurd. Ils sont allés, Ze gingen heen. ils arrivent à Canaan, Ze kwamen aan in Canaan. ils ont vu la ville En ze zagen de stad. et ils reviennent vers Moïse. En ze kwamen terug naar Mozes. Maintenant la question c'était, Maar de vraag was nu, nous devons entrer à Canaan ou pas? moeten wij binnentreden in Canaan? Ja of nee? Nous devons saisir la promesse ou pas? Moeten wij de belofte grijpen? Ja of nee? Nous devons saisir ce que Dieu nous a dit ou pas? Moeten wij grijpen hetgene wat de Heer tegen ons heeft gezegd? Ja of nee? Nous allons entrer dans le repos ou pas? Moeten wij in de rust? Ja of nee? La situation qui s'est passée maintenant, De situatie wat nu afspeelde, ou la réponse qui devait répondre à cette question, of de antwoord wat beantwoord moest worden op deze vraag. ne s'agissait plus de Dieu. Het kwam niet meer van God. Mais il s'agissait de la façon dont tu vois les choses. Maar het was afhankelijk van het manier waarop jij dingen ziet. Ceux qui vont au compte en Canaan, Als zij binnen zouden treden in qui Canaan, vont au compte à Dieu, als ze niet zouden binnentreden. et là qui sont en Het was niet meer de zaak van God. Et comment vous la bango? Maar het was nu de zaak van de persoon Mais zelf. la promesse de Dieu était, Maar de belofte van de Heer et was. c'est que les va compte en Zij Canaan. moesten, de belofte van de Heer was dat zij binnen moesten treden in Canaan. Maar om binnen te treden in Ça Canaan. va tindi bango na ba kene mbala mo. Maar hij stuurde hen niet om meteen te gaan. Maar obi bo kene na nu ko Maar hij expérimenter. zei, ga eerst verkennen. Bo kene na nu ko tala Hij zei, ga eerst verkennen de Ndenge stad. bo ko tala. En zoals jullie zullen verkennen, Meta bo ko songa. en wanneer jullie terug zullen Na keren, rapport na bino. op jullie manier van praten, jullie rapport, Ndenge ko déterminer est-ce que bo kota to bo kota. dat zal determineren of jullie wel of niet naar binnen zullen gaan. Et ce qui me choque le texte. En wat mij choqueert in deze tekst, La Bible dit bazalaki de 12. Bijbel zegt ze waren met 12. Parmi les 12, Midden in de 12, 10 bazongi. 10 gingen terug. Oh, so tangi na nombre, En als je kijkt naar nummerie, là so tanga ki wana. daar waar we hebben Au gelezen, petit na 5. je gaat helemaal naar La beneden. Bible dit ceci. De Bijbel zegt dit, 10 bazalaki wana. 10 waren daar. Balobi c'est vrai to komi na ville. Ze zeiden werkelijk, we zijn in de stad. Et to kuti ya solo ça il coule le mien na kata. En er was werkelijk honing en melk. To moni pesa ba fruit ya malam. En we zien dat er een goede vrucht was. Balobi ngo mba. Ze hebben het snel gezegd. Mais après ba continuer. Maar toen gingen ze door. Mais to moni pa na kata ville wana. We gingen in die stad. We Et zaten ça in die na ba stad. géant. Er waren giganten. To kuti ba na ya anak. De kinderen van Anak. To kuti bengambe Er kuna. waren giganten waar. To moni ville wana. We zagen die stad. Et bon mara kuti ba na mboka wana. Het doodt zelf de Donc en dorpsmensen. d'autres termes, Dus in een andere term, ndenge to zape awa. hoe we hier zijn. Soki to ke kota na ville wana. Als we naar die stad gaan, Ndenge bomaka bango ndenge boma biso. hoe het hun doodt, het zal ons doden. Ndenge ba géant wana baza ndenge ba dominer biso. Zoals die giganten daar zijn, zullen ze ons domineren. Ba évoluer balobi boye. En ze hebben dit gezegd. Na kati ya ville wana. In die stad. Tokuti tellement bingambe. Er zijn zulke Ke giganten. na miso na bango. Dat in hun ogen Tozobima lokola basauterelle. zijn wij net als sprinkhanen. Alléluia. Amen. Ça c'est le rapport de la foule. En dat is het rapport van een menigte. Ça c'est le rapport de la foule. Dat is het rapport van een menigte, van de Mais la Bible me mensen. dit ceci. Maar de Bijbel zegt mij Il dit. y avait un homme parmi eux. Er was een man midden in Bakenge hen. na kombo ya Caleb. Hij was genaamd Caleb. Caleb atelemi. Caleb die stond op. Alobi boy. Caleb die zei dit. Tokende na mboka We wana. gaan naar die stad. Tokota yango. We gaan binnentreden. Tokolonga yango. We gaan het overwinnen. Po eza mboka ozo kulele na miel. Want het is een land waar de honing en het melk vloeit. Alléluia. Halleluja. Et tokomi na Josué. En we gaan nu naar Jozua. Chapitre 6 verset 1. Jozua hoofdstuk 6 vers 1. La Bible dit maintenant. De Bijbel verklaart dit. Alors Dieu dit ceci. En de Heer zei dit. Il dit Josué. Hij zei Jozua. Verset 2 pardon. Vers 2. Il dit Josué. Hij zei Jozua. Vois. Je livre entre tes mains Jéricho et son roi. Hij zegt, zie, ik heb Jericho en de koning. Ville
De stad waar 10 mensen hadden gezien. De giganten. De stad waar de 10 mensen hadden gezien. En ze zagen zichzelf als klein. De stad wat mensen zagen. En dat ze dachten, als we daar binnen treden. En omdat deze stad zelf dood door dorpsmensen. Maar in dezezelfde stad. De Heer zei nu tegen Jozua. Hij zei, Jozua, kijk. Ik geef jou deze stad. Ik geef jou Jericho. En als je verder gaat lezen naar beneden. De Heer zei tegen Joshua. Wanneer je in deze stad gaat zijn. Ga niet zomaar naar binnen. Maar jullie gaan het 7 dagen omsingelen. In zong. En de Bijbel zegt, Joshua deed dat. En deze stad. En deze mensen hadden verklaard. Het was al land. Het was helemaal gebarricadeerd. Maar alle muren waren gevallen. Maar het belangrijkste wat ik wil vertalen. Voordat God Joshua had gestuurd. Hoe begint zijn tekst? Hij zegt, Joshua, kijk. La façon dont tu vois la chose, Josué. De manier waarop je dingen ziet, Joshua. Het is de manier waarop je zou overwinnen. Dieu savait que Josué tenait pour espionner ville. De Heer weet dat Joshua de stad ging verkennen. Dieu savait que Josué monaki ba fils d'Anak. Hij wist dat hij de zonen van Anak had gezien, de giganten. Hij wist dat hij alle slechte dingen had gezien wat ook ging in de stad. Maar toen de Heer hem stuurde, zei hij nog maar tegen Joshua, Joshua, kijk. Waarom zei God, Joshua, kijk? Want de Heer wilde dat Joshua moest begrijpen wat hij zag toen hij naar Canaan zou gaan. Ik wil tegen één persoon zeggen, je hebt heel veel beloftes van de Heer in jou. Je hebt heel veel dingen wat de Heer jou belooft. En je hebt heel veel dingen wat de Heer heeft voorbereid voor jou. Maar de manier waarop jij deze dingen ziet in acht neemt. Voordat jij Jericho in acht neemt. Zodat jij de muren van Jericho kan laten vallen. Is niet afhankelijk van de bevrijding. Het is niet afhankelijk van de gebeden van de mannen van God. Maar het is afhankelijk van de manier waarop je dingen in acht neemt en ziet met je ogen. De Heer die was op de hoogte van alles wat er gebeurde in Jericho. Maar het heeft de Heer niet tegengehouden om tegen Joshua te zien, kijk eens met je ogen. In een andere term wil het zeggen, Joshua. Op dezelfde manier waarop jij Jericho ziet. En op dezelfde manier waarop jij zou overwinnen. Als je ziet in Jericho, er zijn giganten. Jij zou een springhaan zijn. Halleluja. Dus in een andere term, God wil tegen Joshua zeggen. Heb ik reëel God tegen jou gezegd? Dat ik jou deze land heb gegeven? Heb ik reëel tegen jou gezegd? Dat in deze land de honing en de melk vloeit? Je moet binnentreden in dezelfde dimensie waarop ik deze dingen zie zoals jij het moet zien, Joshua. Dus hij zegt het, ik geef het over aan jou. Ik lever het over. Oké, bereid nu stenen voor mij te stenigen. Want ik wil nu mensen choqueren. Op dezelfde manier waarop jij de beloftes van de Heer ziet in jouw leven. Is het dezelfde manier waarop jij het zou grijpen. Maar het is de manier hoe jij het ziet. Wat is de manier waarop jij dingen ziet wat de Heer heeft gesproken voor jouw leven? Wat is de manier waarop jij dingen in acht neemt wat de Heer heeft beloofd in jouw leven? Halleluja. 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 Maar er zijn vandaag heel veel huwelijken. Er zijn heel veel jongeren die huwen. Maar er zijn ook heel veel huwelijken die stuk lopen. Het probleem is wat? Wanneer je binnentreedt in het huwelijk. Wat is de visie die je ziet? Kom op. Halleluja. Wanneer je binnentreedt in het huwelijk, wat is de visie die je hebt achter het huwelijk?
Treed jij het huwelijk binnen omdat iedereen dat doet, of treed jij binnen omdat je weet dat hetgene is voor jou is? De Bijbel zegt 10 kwamen met een rapport. Maar ik wil niet zeggen omdat ze met 10 waren met een rapport dat alle informatie wel was. Als je binnentreedt in die groep mensen die gaan trouwen, zodat je kan vluchten voor het overspel, dan begaan jij een grote fout. Laten we ons dit zeggen nu. Als jij wilt huwen omdat je voorin de altaar komt, dan bega je een grote fout. Oh, zo ga ik vluchten van de overspel. Oh, dan bega jij een grote fout. Het huwelijk is een visie die jij ziet achter het huwelijk. Het zijn niet de feesten die jij ziet. Het is niet zo dat die wijne bent, oh zij gaat mijn feest organiseren. Nee, maar het is de visie die jij hebt. Wat is achter het huwelijk? De idee erachter. Halleluja. Halleluja. Ze gaat tegen je zeggen, dat is niet jouw man. Oh, dat is niet jouw vrouw. Vooral die familie. Hey. Dus jij. Wat is de visie die jij zelf hebt? Los van mensen. Los van wat mensen zeggen, maar over wat jij ziet, over de man en de vrouw die jij ziet. Ik ben gechoqueerd. Ik ben werkelijk gechoqueerd. Om te zien dat onze jongeren, geboren hier in Europa. En dan ga je vragen, wat voor opleiding doe je? Het is niet slecht. Het is werkelijk niet slecht. De zorg is niet slecht, afhankelijk van welke afdeling. Maar het choqueert mij. Het choqueert mij. Een persoon die hier geboren is. Wat doe je? Wat doe je? Zorg niveau 1. Zorg niveau 1. Comment cela peut se faire? Hoe kan een kind geboren hier in Nederland? Hier opgegroeid. Bij ons een taal beheersen is moeilijk. Het is moeilijk om de taal te beheersen wanneer je adult bent, wanneer je volwassen bent. Maar er zijn mensen gekomen in de oudere jaren. Ze hebben de taal beheerst en ze gaan Jij bent hier geboren. Hier in Europa. En je eindigt op een laag niveau. En je bent verblijd om te zeggen, ik heb een laag niveau. Ik werk bij een McDonald's. C'est choquant. Het is chockerend. Alléluia. Mais vous voyez, le problème c'est quoi? Maar weet je het probleem wat Ce is? ne sont pas les enfants. Het zijn niet alleen maar de kinderen. Ce sont les parents. Maar het zijn ook de ouders. De ouders. Cela dépend de la vision dont ont les parents par rapport à leurs enfants. Het is ook de visie waar de ouders hebben voor hun kinderen. Il dit à Josué, vois d'abord, vois. Qu'est-ce que tu vois? Hij zegt tegen Joshua, kijk, wat zie jij? Wat zie Maman, jij? Als jij je kind ziet, je kijkt naar je kind. Est-ce que zie je een kind alleen met een MBO, zie je een kind alleen maar op een laag niveau. Verander jouw manier van dingen zien. Ik bid God. Ik heb de genade niet gekregen om hier geboren te zijn. Maar ik kon studeren waar ik op mijn kan. Maar ik zal mijn kind niet laten om op die niveau te stoppen. De Bijbel zegt, je zult hoog zijn wanneer je staat. Hoe kan je leven en vernederd worden? Ik noem MBO vernedering. Je bent op het einde. Je bent op maar je bent op in het midden. Zoals de evangelist zei. Deze man was verlamd. Hij wilde alleen maar de klein beetjes, de restjes. En dat is hoe jij het leven neemt van jouw kinderen. Zie jij de toekomst van jouw kinderen op die manier? En daarom zeg ik kom jullie choqueren. Als een kind begint even tegen te staan. We zijn zwarte. En wij hebben alleen maar blokkades. Deze mensen beginnen altijd goed. Mijn kind is slim. Heel erg slim.
Ah, zo hier pour la bien en classe. Leert goed op school. Maintenant ça me trop. Maar heel erg vervelend. Moi je tiens une école mogo Je moet spéciale. het kind op een andere school zetten. Ballon yo non le bandel ko balo baga za mayele. Ze hebben jou eerst overwonnen door te zeggen het is heel Mais slim. est-ce que yo mona une école spéciale? Zie jij eens je kind op een speciale school? Est-ce que ya bango ba za mo bulute? Zijn hun kinderen niet vervelend? Alléluia. Changeons notre façon de voir les choses. Verander onze manier, de manier van zien. Tiens, pour Jéricho quoi? Voordat Jericho kon vallen, Il fallait que je sois banda komona. Joshua moest zien. La situation yo lexa na fina yo. De situatie die jij Et ça doormaakt. ko hu me la parce que yo mo ngo ba nango. Het is langdurig omdat jij er zelf mee wil Est-ce blijven. que tu te vois toujours malade? Zie jij jezelf elke keer ziek? Est-ce que zo mi mo na ka ko bala raté? Zie jij elke keer alsof je niet huwt? Est-ce que zo mi mo na ka ko bota raté? Zie jij alsof je niet baart? Quelle est la façon dont tu vois Wat ta is de vie? manier waarop jij je leven ziet? La façon dont tu verras ta vie De manier waarop jij je leven ziet, déterminera celui que tu zal deviendras. determineren hetgene wat jij zal La worden. façon dont tu vois ton avenir De manier waarop je je toekomst ziet, déterminera aussi ton avenir. zal determineren jouw uitbestemming. De manier hoe jij je toekomst ziet. Alléluia. Oh, alléluia. La Bible dit, De Bijbel zegt, lorsque Dieu toen God, parle à Josué, toen hij met Joshua sprak, dans cet instant, op dit moment, Josué venait déjà de Jéricho. Jericho, Joshua die kwam van Jericho. Moi, je suis en confusion, Cana, oh, Jéricho, de Jéricho. Quoi ça fait là qu'il soit Cana? Jericho is de stad voor Canaan. C'est-à-dire, avant d'entrer dans Cana, il faut passer par Dus voordat je in Canaan gaat, moet je eerst via Jericho. Oh, Jéricho, va l'obéir à la qui barricadé. Dus dat wil zeggen, Jericho die was vol met muren. Het was gebarricadeerd. Est-ce que tu vois Dus het is afhankelijk van jou. peut-être tu vois l'eau et le miel qui coulent là-bas. Alléluia. Est-ce que tu vois ta bénédiction dans Zie Jéricho? jij je zegening in Jericho? Ou bien tu vois les obstacles? Of zie jij de obstakels? Sans qu'on ait au moins l'obstacle, on a vu dans nos vies par obstacle. Als jij obstakels ziet in je leven, zul je alleen maar obstakels herleven. Il y a beaucoup de gens qui ont cette ministère, on a un démon partout. Daarom moeten wij vertrekken, uitgaan uit deze bediening die alleen maar demonen overal ziet. Mais quand vous avez blocage, quand vous Alleen maar avez blocage partout. blokkade, blokkade, blokkade. Je ziet blokkades overal. Je ziet demonen overal, blokkades overal. Als je komt in onze kerk en we zeggen, laten we de Heer aanbidden. Dan zal je alleen maar zien de heiligen die God aanbidden. Maar als je ziet dat we gaan staan tegen de demonen. En dan zie je mensen, strijders. Ze hebben een video gestuurd, een moeder die was letterlijk aan het vechten, fysiek. En je zag anderen die kwamen met een wapen in de kerk. Hoe kunnen mensen ons brengen naar de dwaasheid op die niveau? Mama, Ik wil vandaag dat we onze manier van zien veranderen. 2 Koningen. 2 Koningen. 2 Koningen hoofdstuk 6 vers 11. Le roi de Syrie a eu le cœur agité. Il appela ses serviteurs et leur dit: ne voulez-vous pas me déclarer lequel de nous est pour le roi d'Israël? Continue, maman. L'un de ses serviteurs répondit: personne, ô roi. Mon Seigneur, mais Élisée le prophète qui est en Israël rapporte au roi d'Israël les paroles que tu prononces dans ta chambre à coucher. Wanneer jij slaapt in de kamer. Wanneer jij plannen maakt. De dingen wat jij zegt. En dat is hetgene wat de profeet laat zien daar. Allez voyez où il est et je le ferai prendre. On va lui dire: voici il est à Dothan. Il envoya des chevaux, des chars et une forte troupe qui arrivaient de nuit et qui enveloppèrent la ville. Les serviteurs de l'homme de Dieu se leva de bon matin et sortit. Et voici une troupe entourait la ville avec des chevaux et des chars. Et les serviteurs dit à l'homme de Dieu: ah mon Seigneur, comment ferons-nous? Continue, maman. Papi il répondit: ne crains point. Car ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. De Bijbel zegt dit. De profeet die begon dingen te zeggen wat de koning aan het plannen was. Contre Israël. Tegen Israël. Tellement
En toen de koning zei dat ze geheimen openbaard werden, zei hij, wie is degene die dat zegt? En ze zeiden, tussen ons is er geen verrader. Maar het gebeurt in Israël. Maar de Bijbel zegt, de koning die stuurde een troep. Hij stuurde legermannen, gewapend, om de man van God te nemen. De Bijbel zegt, du prophète Élisée va se réveiller. Le matin, lorsque le serviteur se réveilla, in de ochtend toen de man van God wakker werd, il va sortir dehors. Hij ging naar buiten. Il voit une troupe. Hij zag mannen. Qui va encercler. Hij zag een leger die de stad hadden omsingeld. Goed gewapend. Il a tellement eu peur. En hij was zo bang. Il est allé voir l'homme de Dieu. Hij ging naar de man van God. Il a dit, qu'est-ce que nous allons faire? En hij zei, wat moeten we nu doen? Il y a des démons qui sont là. Er zijn demonen die daar zijn. Qu'est-ce que nous allons faire? Wat moeten we nu doen? Il y a l'oncle de la famille qui avait déjà dit. Er zijn ouders van de familie die hebben gesproken. Qu'est-ce que nous allons faire? Wat moeten wij doen? Il y a notre tante là. Er is onze tante daar. Celui qui est au bas Congo. Die in Bas-Congo is. Lui là aussi. Zij ook. Il est parmi les troupes. Zij zit midden in de Qu'est-ce que nous allons demonen. faire? Wat moeten wij doen, C'est profeet? Noko là qui est la bagajika. Hey, die oom van ons daar, die Lui heeft aussi. voeten, die man. Il est dans le groupe. Hij zit ook in de Qu'est-ce que groep. nous allons faire? Wat moeten wij doen? L'homme de Dieu lui dit, De man van God zei, ne crains rien. vrees niet. Ceux qui sont contre nous, Degenen die tegen ons est zijn, moins nombreux que ceux qui sont zijn parmi nous. minder dan degenen die voor ons zijn. Mais qu'est-ce que le serviteur voyait? En wat stuurde de man van God? Il voyait quoi? Hij stuurde wat? Le serviteur voyait une troupe Hij stuurde legermannen qui entourait la ville. die de stad Ce omsingelden. que le serviteur voyait En wat de man van God zag et ce qu'Élisée voyait, en wat de mensen zagen met ce hun n'était pas la ogen même chose. was niet hetzelfde. Et Élisée dit, En Elisa zei, Seigneur, Heer, ouvre-lui les yeux open hun ogen, afin qu'il voie ce que je vois. zodat ze kunnen zien hetgene wat ik zie. J'avais prière dans un après-midi. En daarom mijn gebed voor vanmiddag. Dat de Heer je ogen opent. Dat je niet alleen maar ziet dat mensen jou fout doen. Maar weet achter dat, zijn er ook mensen die voor jou staan. Die stemmen mensen die voor jou strijden. Maar er zijn ook mensen die knielen en die voor jou vechten. Comment toi dans ta vie tu ne vois que le bateau va bouger ça? Oh ya lingangate. Je weet alleen maar, oh die houdt niet van mij, oh die houdt niet van mij, die houdt niet van mij. Dat wil zeggen dat jij ook echt Comment een yo probleem va bent. lingakote? Waarom alleen maar jij, ze houden niet van jou. Si vous roulez comme un makana bateau va lingakote. In de plaats dat je alleen maar daar vast blijft. Cherche les gens qui t'aiment. Zoek de mensen die van je houden. Cherche les gens qui sont avec toi. Zoek de mensen die van je houden, die niet Cherche kan les gens zijn. qui peuvent prier pour toi. Zoek de mensen die voor jou kunnen bidden. Et ce que je vais encore te dire, En wat ik nogmaals wil zeggen. et c'est que bateau continue à se rencontrer. De mensen die tegen jou zijn, Je vais pas à manquer. zij weten, ze zijn altijd met kleine C'est bon, mensen. yo fina yo comment tourner ça moi si comme Dus jij blijft gestagneerd. parce que ça dépend de la bateau Je va se blijft rencontrer. gestagneerd. Omdat je alleen maar praat over de mensen die tegen jou zijn. Oh le kola balo bana nga boy. Oh, ze zeggen het over mij. Dus dat wil zeggen dat ik ook zo Oh ben. le kola si balo bana nga boy. Omdat ze het hebben gezegd. Dat is werkelijk dat ik ben. Ah, il y a mission que ça de moi. Wie zegt dat het zo Est-ce que is? tu as la vision de ce que les gens ont Heb sur toi? jij de visie, hetgene wat de mensen hebben Ou over bien tu jou? as la vision de ce que Of Dieu a heb dit sur jij toi? de visie wat de Heer heeft gezegd over jou? Mais nous changer le règlement. Verander vandaag jouw manier van zien. Tala, Bible le Bible. De Bijbel verklaart dit. Na kati na Jéricho, In Jericho, il y avait une femme qu'on appelait Rahab. er was een vrouw genaamd Rahab. Azalaki prostituée. Deze vrouw was een hoedereer. Mais lorsqu'ils ont vu ces gens venir, Maar toen ze deze mensen zagen, bah abomi bespion. ze hebben spionnen behouden. Tant bespion ba ke daisi bango boy. En Tant bespion ba limba ke daisi toen bango. de spionnen weg wilden gaan, zei ze dit. To yoki bespion na bino. We hebben jullie grote dingen To gehoord. moni makambo bande ko sala. We hebben de dingen gezien wat jullie Ya deden. ba mokolo boko ya na Jéricho. De dag dat jullie komen naar Jericho, Boka ni sapengai. herdenk ook aan mij. Bescherm mij. Tala. Même le lengi ya ndumba ya komona mutu na nzambe za différent. Zelfs de manier hoe een hoerderij een man van God ziet is veranderd. Si somo ba n'existe mona amona passer monika ndini wana ka. Daarom wij mensen in de kerk, jullie achten niet de mannen of de mensen van die Heer, de Si tu vas te ministers. mettre en caillon sam. Vooral als we hetzelfde werk doen. Surtout on va passer Nicolas na voiture dans na mako. Vooral wanneer de paas in deze dagen geen auto heeft, hij is te voet. Aso mone beka ndengwa. Dus jij denkt, omdat hij te voet is, jullie werken samen, hij is niks. Laissez-moi vous dire une chose. Laten we ons dit zeggen. Surtout on continue pour va pasteur na lokola camarade na yo. Als jij de voorgangers, de mannen van God hetzelfde zou nemen alsof ze jouw vrienden zijn, Pour progresser te na vie. dan zou je nooit voorspoed in het leven. Soko bando mone ka ndenge mona ke bobeta ne kayo sika moko. Als je zou kijken met dezelfde ogen, wat jullie samen lachen, samen werken, samen dingen doen, Oké, dan misschien zou ben je je naar niet China. ver gaan in het leven.
En wij zijn veel spiritueel. Ik heb Jezus al geaccepteerd. Ik zal wel naar de hemel gaan. Ik zal wel verder gaan. Het is niet de profeet die dit zegt, maar het is, zo spreekt de Heer. Zo spreekt de Heer, zegt dit. Vertrouw je, bouw jezelf op de Heer. En je zal bevestigd worden. Maar je moet ook bevestigd worden, vertrouwen worden op de dienaar. En je zal slagen. Dus de slaging van je leven, succes van je leven, is ook afhankelijk van de mannen van God die wij zien. Maar waarom is de manier waarop jij die mannen van God in acht neemt? Spreekt hij in de gebarentaal? Stottert hij? Loopt je man? De manier waarop jij de mannen van God ziet, is de eindbestemming van jouw succes. Laten we deze dingen zeggen zodat we dingen terug kunnen brengen op zijn plek. In Europa is er minder respect voor de mannen van God. Voor de dienaren van God. Ik noemde mezelf Moscovici. 25 jaar ben ik nooit teruggegaan naar mijn land. Ik ging terug naar mijn land. En ik zag hoe de respect was van de mannen van God in Congo. En ik zei, maar we hebben een probleem. Halleluja. Dus een persoon ziet een pastor en ziet een pastor als zo goed. Maar hier nemen wij de mannen van God als niks nuttig. Ook al choqueert het jou. Ook al choqueert het jou, maar ik moet de waarheid spreken. Verander de manier hoe jij de dienaren. Verander de manier hoe jij de dienaren van de Heer in acht neemt. Ik kan misschien niks hebben. Maar hetgene wat ik heb kan jouw leven veranderen. Halleluja. Ook heb ik niet veel rijkdom. Ook al ben ik te voet. Maar hetgene wat ik heb kan jou laten wandelen in een auto. De dingen wat ik zeg zijn werkelijk. Een hoerdereer. Zij. Ik weet. De dingen wat jullie hebben gedaan. We hebben gezien. Jullie zien Jericho is diepend. Jij denkt Jericho is beschermd. Maar wij in Jericho, wij zijn bang voor jullie. Jij denkt dat die oom bang is. Jij denkt dat jij... Hoe vaak... Combien de fois va finir au Kingo? Hoe vaak hebben ze jou... On s'en va en néerlandais. Combien de fois va me gagner à Boutou? Hoeveel hebben ze jou aangevallen in de avond? C'est combien de fois Koufa? En hoe vaak ben je gestorven? Adam Kolomogote. Dit is één nog. Ceux qui m'ont dit qu'on me gagne à Boutou. Als iemand je probeert in de avond en ze kunnen je niet aan. Maar je kan niet naar Maar ze komen nog steeds elke keer. Dus dan weten ze dat ze jou niks kunnen aan. Weet je nu wat er gebeurt? Ze proberen. Ze proberen. Zodat jij in vrees gaat. Maar de manier hoe jij dingen ziet. Zal hem de toegang geven. Halleluja. De hoerdereer. Ziet de mannen van God. Dat op hun weg. Dat God die kan mij beschermen. En hoe zie jij de mannen van God? Halleluja. Ik weet wij Congolezen houden niet van deze dingen, maar ik ga het zeggen. Sommige dingen wanneer jij denkt van oh ik zeg het om u te eren, nee dat is het niet. Ik ga het zeggen. Het is de waarheid. Het is voor jouw goedheid en voor mijn goedheid. En daarom moet ik jou choqueren. Want als je alcohol zit op een wond, doet het pijn. De quelle manière au monde a op wat voor manieren zie jij de mannen van God, de dienaren van God? Zie jij hun als mensen, ik ga met hun, we werken samen, we eten samen, is dat het? Moi j'ai toujours dit à l'église.
Ik zeg altijd tegen de kerk. Ik zeg zelf tegen de jonge dames. Als jij ziet dat ik jou verleid, moet je weigeren. Maar als ik jou verleid en ik ga met jou, heb jij een vervloeking op je leven. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. La considération. De manier hoe jij acht neemt, de waardering. De manier hoe jij dingen ziet, de waardering, de manier hoe jij dingen ziet. Daarom vandaag stuur ik jou. Ik motiveer je vandaag als een ouder. Het is nog niet te laat. Je kan zelfs de wandel van jouw kind veranderen. Als jij zelf de geweten neemt. En daarom zou je dingen vers zien. Halleluja. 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 Jongeren. Vous avez encore le temps. Jullie hebben nog tijd. Jullie kunnen nog studeren. Jullie kunnen nog ver gaan. Mais c'est la vision que vous avez par maar het is de visie die je hebt. Ik ga een kleine getuigenis geven. Wanneer ik preek, hou ik niet van om over mezelf te praten. Maar ik ga nu over mezelf praten. Toen ik kwam in dit land, had ik geen verblijfsvergunning. En de Heer heeft de genade gedaan dat ik een verblijfsvergunning kreeg. Ik ging studeren. Ik had heel veel kennissen in Rotterdam. Heel veel werkte al. Jan, voilà. Er waren heel veel mensen die bij Jan gingen werken. Dus wanneer ze terugkwamen, lieten ze je zien het geld die ze hadden. Jij moet kiezen. Moet ik gaan werken voor Jan? Of moet ik doorgaan met school? Ik weet nog, mijn moeder belde me een keer vanuit Afrika. En mijn moeder zegt van, ben je alleen maar naar Europa gegaan om te studeren? Gaan wij papier eten? Halleluja. Halleluja. Maar ik had een keuze die ik kon maken. Moest ik doorgaan met studeren? Of moest ik stoppen met school om geld te zoeken? En ik had verblijfsvergunning. Maar ik wilde studeren. En ik herinner mij op een dag. En ik kwam een broeder tegen die zei: ik zocht jou. Ik heb begrepen dat jij computers maar omdat ik niet wist wie je was, had ik de moeilijkheid om jou echt op te zoeken. Maar de persoon die jou heeft aangewezen zei dit: ken je frère Pagini die de computers maakt? Hij zegt: ik ken hem niet. De broeder die fietst. Halleluja. Die broeder die op de fiets altijd rijdt. Ik kende de wegen van Rotterdam, want ik was echt een fietsman. Maar ik had een visie. Ik wist wie ik wilde zijn. Wat ik wilde doen. En wat ik wilde zijn. Vandaag. Heel veel kennissen met wie we waren. Er is niemand die een diploma heeft. En als een diploma heeft, is het op een laag niveau. En niemand doet hetgene waarvoor ze hebben geschoold. En niemand heeft een stabiele werk. Maar met de genade van de Heer. Depuis 2007, ben ik gestopt met school. En in 2007 ben ik ook aangenomen. En ik ben nog steeds aan het werk. Halleluja. Want ik had een visie. Want ik zag de dingen zoals iedereen het zag. Als ik mijn moeder volgde, was ik misschien gestopt met school. Laat me ons dit zeggen. De visie die je hebt. De dingen die jij ziet voor je leven. Kijk uit dat je moeder je ook kan verpesten. Kijk uit dat je vader je ook van die visie kan weghalen. Het is niet afhankelijk van de moeder. Niet afhankelijk van de vader. Maar afhankelijk van hoe jij jou morgen ziet. Doe niet het ding omdat iedereen dat doet. Je moet een visie hebben. En je moet standvastig zijn. Je moet standvastig zijn met jouw visie.
De Bijbel verklaart. Hébreux chapitre 11 verset 27. Hebreeën hoofdstuk 11. Mozes. Il a fui Pharaon. Hij vluchtte van Farao. Parce qu'il avait peur. Want hij was bang. Mais lorsqu'il est rentré vers Dieu. Maar toen hij terugkwam bij God. Il a eu la vision. Had hij de visie. Il a changé sa manière de voir les Hij choses. heeft zijn manier veranderd hoe hij dingen zag. Hébreux dit ceci. Hebreeën zegt dit. Hebreeën. Hébreux chapitre 11 27. La Bible dit. De Bijbel zegt. Lorsque Moïse va rentrer. Toen Mozes terugging. Va se rencontrer avec Dieu. En hij kwam God tegen. Il va voir la chose différemment. Hij zag dingen anders. Et la Bible dit c'est par la foi qu'il quitta Égypte sans être effrayé de la colère du roi, car il se montra ferme, comme voyant celui qui est invisible. Toen hij God tegenkwam. Hij kwam voor Farao. En hij vluchtte voor Farao. Niet omdat hij hem vreesde. Maar door zijn ogen. Hij zag de kracht van Farao niet meer. Maar hij zag het onzichtbare wat in hem was. Jij kan ook het onzichtbare zien die in jou is. Jij ziet alleen maar juju-mannen, voodoo-mannen, hekserij overal. Maar ik wil vandaag dat jij de manier van dingen ziet veranderen. Je moet dingen zien wat onzichtbaar is. Zeg de God die in mij is. Hij kan dingen doen boven. Hij kan mij brengen boven de limiet wat de mensen voor mij hebben. Kan jij vandaag de manier van jouw zicht veranderen? Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Kan jij vandaag jouw zicht veranderen? Ouders, kunnen wij onze zicht veranderen? Kunnen wij ook zien dat wij ook kunnen slagen in dit land? Kunnen wij zien dat er mensen zijn die businessen, die zaken kunnen openen, dat we mensen kunnen aannemen? Kunnen wij mensen zien die afgestudeerd zijn en die in de politiek zitten? Waarom wanneer ze praten over Congolezen, dat ze alleen maar praten over het slechte? Waarom wanneer ze praten over Afrikanen, dat ze alleen maar slechte termen hebben? Maar hetzelfde bloed wat een andere heeft, hebben wij ook. Dus wanneer zij dingen kunnen doen, dat wil zeggen dat wij deze dingen ook kunnen doen. Maar het is afhankelijk van hoe jij het ziet. Ça dépend de la façon dont tu vois. De manier hoe jij dingen ziet. Cela dépend de la manière dont tu vois. De manier hoe jij dingen ziet. Il y a juste une question. Een vraag. Que je voudrais te poser cet après-midi. Ik wil jou een vraag stellen. Quand tu regardes ta vie. Wanneer je kijkt naar je leven. Quand tu regardes ta situation. Wanneer je kijkt naar je situatie. Qu'est-ce que tu vois? Wat zie jij? Quand tu regardes tes enfants. Wanneer je kijkt naar je kinderen. Qu'est-ce que tu vois? Wat zie je? Tu es allé voir les médecins. Ik ben naar een dokter gegaan. Ils t'ont dit. Hij heeft dit tegen mij gezegd. Mais toi, qu'est-ce que tu vois? Maar jij zelf, wat zie jij? Est-ce que tu vois l'âge? Zie jij je leeftijd? Ou bien tu vois la promesse de Dieu? Of zie jij de belofte van de Heer op mijn leven, op jouw leven? Il a dit à Habakkuk. Hij zegt tegen Habakkuk. Écris-les. Kijk, schrijf het. Pas sur le sol. Niet alleen op de grond. Mais sur une pierre. Maar schrijf het op Car een steen. ce que j'ai dit. Want wat ik zeg. Ça s'accomplira Zou gebeuren. Zou uiteindelijk gebeuren. Je suis venu te dire. Ik wil niet tegen je zeggen. Ce que Dieu t'a dit. Wat God tegen jou heeft Ça gezegd. s'accomplira certainement. Het zou uiteindelijk gebeuren. Non, ik wil ons werkelijk zeggen. De dingen wat de Heer heeft beloofd aan jou. Wat hij heeft gezegd over jou. Het zou werkelijk gebeuren. Geloof je niet? Ik zeg, de dingen wat God over jou heeft gezegd. Wat die Heer heeft besproken over jou. Ik zeg, het zou gebeuren. Hoe je zo spreekt. Ik s'il y a des promesses que Dieu t'a fait, il y a des choses que Dieu a dit sur ta vie, il y a quelque chose que Dieu veut atteindre dans ta vie, il y a quelque chose que Dieu a promis dans ta vie. Je suis en train de te dire que cette chose s'accomplira certainement. Non, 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 continue à te. Je bent nog niet binnengekomen. Ik wil de manier hoe je het ziet. Ik wil dat jij het ziet. Ik zeg dit. Ik zeg. Maar ik profiteer. Ik zeg. De dingen wat de Heer voor jou heeft gezegd. De dingen wat de Heer heeft gesproken. Toen jij daar was.
Non, merci pas sur le monde. Certainement. Ça va pas mon avis. Praise the Lord. Alléluia. Que Dieu soit loué. Merci. Geloof van de Heer. Dankjewel man voor God. Mon corps est fatigué, mais mon esprit est fort. Je viens de rentrer maintenant à peine, même je viens d'Allemagne. J'ai dormi 2 heures, 3 heures depuis que je suis allé. Mais Dieu me donne toujours la force. Amen. Hein? Amen. Nous sommes arrivés au temps de la cérémonie. We zijn nu op het moment gekomen van de ceremonie. C'est très important. Il n'y a même pas moyen de commenter le message parce que le temps n'est pas là. Retenez tout simplement, la perception est très importante. Ik zeg, la perception de voir les choses. De manier hoe jij dingen ziet is belangrijk. C'est très important. Het is belangrijk. Als jij mensen alleen maar ziet als stenen of als bomen, dan moet je willen dat de Heer zijn hand op je legt. Alléluia. Alléluia. Je vais demander. Ik wil vragen. Il faut me dire, je vois comment c'est toi qui es marraine. Gloire à Dieu. Vous pouvez passer vous 3 ici. Jullie kunnen met z'n 3 naar voren komen. Au moment qui passe, nous acclamons le Seigneur. Alléluia. Amen. Alléluia. C'est très important. Het is belangrijk. Et je le vois dans la Bible, ça sera difficile de lire tout ça. Ik zie het in de Bijbel, maar het is moeilijk om alles te lezen. Et pour la beauté de la cérémonie, je veux que vous mettiez. Maar voor de schoonheid van de ceremonie wil ik het lezen. Samuel chapitre 1. 1 Samuel hoofdstuk 1. Nous allons lire le verset 20. Dans le cours de l'année, Anne devint enceinte, elle enfanta un fils, qu'elle nomma comment? Samuel. Car dit-elle, je l'ai demandé à qui? À l'Éternel. 24-28. 24-28, oui. Quand elle y c'est vrai, elle le fit monter avec elle, elle prit 3 taureaux, un épha de farine, une outre de vin, et les menant dans la maison de l'Éternel à Silo. L'enfant était comment? Encore tout jeune. 25. Ils égorgèrent les taureaux et les conduisirent l'enfant à Élie. Anne a dit à mon Seigneur, pardon, aussi vrai que ton âme est vie, mon Seigneur, je suis cette femme qui me tenait ici, près de toi, pour prier l'Éternel. Ça, ici, elle reconnaît les jours où le sacrificateur a commis... elle était dans la confusion parce que c'est pour la première fois qu'elle voyait une femme qui faisait la prière qu'on appelle la prière. Elle soupirait, elle soupirait. Elle ne parlait pas, il n'y a que des larmes qui coulaient. Deze vrouw die sprak niet, maar er waren tranen die naar beneden kwamen. Elle était rentrée pour remercier le Seigneur par rapport à cet enfant. Ging zij terug om de Heer te danken voor het kind die de Heer had gegeven. C'était pour cet enfant que j'ai prié. Het was voor dit kind dat ik bad. Et l'Éternel a exaucé la prière. En de Heer heeft prière. mijn gebed geantwoord. La reconnaissance paye. Herdenkbaar zijn betaalt. Aussi je veux le prêter à l'Éternel. C'est là que le Dieu dus qui a donné. Ik wil het kind nu geven aan de Heer. Mais il veut encore prêter l'enfant maar à wil het kind uitlenen aan de Heer.
Il dit, en ze zei, il sera toute sa vie prête à l'Éternel. En ze zullen allemaal overgegeven worden. Et il se prosternera là devant l'Éternel. En hij boog zich daarvoor voor de Heer. Alléluia. Alléluia. On lit maintenant le chapitre 3 de Samuel, toujours verset 19. 1 Samuel 3, 19. C'est difficile de lire. Samuel grandissait et l'Éternel était avec lui. Il ne laissa tomber à terre aucune de ses parents. Acclame un peu le Seigneur. Comment tu peux avoir l'enfant, tu ne veux pas le présenter devant l'Éternel? Hoe kan jij een kind hebben en niet willen voorstellen voor de Heer? Amen. Halleluja. Le femme comme Marie, Vrouwen zoals Maria. Jochebed, tout, ils ont fait ça. Ze hebben het allemaal gedaan. Et si tu es là, tu n'as pas encore fait ça, il faut En als je penser à ça. daar bent, je hebt het nog niet gedaan, denk daaraan. Jésus même lorsque le 8e jour est arrivé, on l'a amené au temple. Bij Jezus, bij de 8e dag dat hij geboren was, werd hij gebracht naar de tempel. Car c'est lui qui est notre modèle. Want hij is onze model. Et c'est ce jour-là que Simeon a rencontré Jésus. En op die dag kwam Simeon Jezus tegen. Vous savez, même quand nous faisons des telles cérémonies, Weet je dat wanneer wij zelfs zulke ceremonies Dieu doen, peut rencontrer une personne ici. de Heer die kan zelfs een persoon hem laten tegenkomen. Alléluia. Halleluja. Héritier, tu es le responsable de la famille. Broeder Enrique, u bent de C'est verantwoordelijke que voor les de gens me familie. demandent, je ne fais pas les cérémonies de la même manière avec tous. Je ne suis pas un homme de routine. Ik ben niet de persoon van tradities. Acceptes-tu de présenter cet enfant devant Dieu, que cet enfant grandisse Accepteer je om dit kind voor te stellen bij de Heer, zodat het kind dans la parole de opgroeit Dieu? in het woord van de Heer? Acceptes-tu ça? Accepteert u dat? C'est pour ça que je suis venu. Nous acclamons le Seigneur. We applaudisseren de Heer. Il ne faut pas que cela soit quelqu'un, peut-être c'est Aminata qui a forcé. Ou soit c'est héritier. Aminata, acceptes-tu aussi que ton enfant grandisse dans la, Mama dans la Aminata, sagesse? accepteer jij En dat dan jouw sabbat. kind opgroeit in wijsheid en het woord van de Heer? Maman. Mama. Non, je peux oublier. Nadine, sorry. Nadine. Mama Nadine. C'est une responsabilité d'accepter de parrainer un enfant. Het is een draagte wat je draagt om Je crois que tu es getuige te zijn, chrétien om aussi. peetmoeder te staan. Want ik weet, je bent christen. Ton père c'est un pasteur, je sais que tu connais. Jouw vader is een pastor, dus jij kent al deze dingen. Et je crois que j'aurais pas beaucoup de questions à te poser. Dus ik heb niet veel dingen om te vragen. Est-ce que tu sais que il y a qu'une seule chose que tu peux communiquer à cet enfant que tu Er as is maar één accepté? ding wat jij kan communiceren aan dit kind. C'est la parole de Dieu. Het is het woord van de Heer. Amen. Tu acceptes ça devant les gens. Pas Accepteer je d'autre dat voor chose, de ce n'est que mensen. la parole de Dieu. Alleen maar het woord van de Heer. Que Dieu te bénisse. Dat de Heer u zegene. Ils sont deux. Psalm 2. Je vois ici, il y a 3, 4 noms. Nathan et Nathanaël, Nephtali, Jémira. Hein? Jesmira. Mais pourquoi vous avez mis les 4 noms? Ça va, c'est pas grave. On va commencer. Qui, Jesmira, c'est qui? C'est la grande sœur. On va commencer par la grande sœur. Chanalia. Mais comment vous m'avez donné? Vous savez, ce que nous faisons ici, quand j'ai demandé les noms des enfants que je dois présenter, parce qu'il faut appeler les enfants, prochainement il faut veiller sur cela. Ça va? Je ne veux pas être trop, mais vous savez, les gens nous suivent partout. Il faut être prudent par rapport à ça. Chanel avec. Amen. Maintenant, c'est le pasteur qui est le parrain de la fille. C'est maman. Maman vient. Maman vient. Il faut jamais avoir honte. Toi, tu es maman pasteur, non? Vous savez que moi, j'ai eu des problèmes avec ma femme des années. Hein? Ma femme, elle me disait toujours, laisse-moi le temps jusqu'à ce que le jour le Seigneur me dira de passer devant les gens, de faire le travail de Dieu. Mais moi, ça me dérangeait. Un jour, le Seigneur me dit, il ne faut pas te déranger à cela. Quand
quand il a marié d'abord, c'était d'abord pour qu'elle soit d'abord ta femme, non pas une servante de Dieu. Vous savez? Weet je? Mais aujourd'hui, Vandaag, je ne le pousse pas. ik stuur haar niet meer. Il y en a des choses qu'elle fait, des fois je regarde, je vois comment elle le fait, je dis, Er zijn bepaalde dingen wat zij doet en ik l'état est là. kijk en ik zeg van oh de tijd is aangekomen. À la maison, je l'observe beaucoup. Thuis observeer ik haar veel. Avec le cahier, elle crie, elle voit, je dis, comme elle a déjà cette envie, c'est le moment. Et toi aussi, tu es appelé devant cet homme parce que Dieu te connaît. Il faut donc la mambasso. Jij bent geroepen naast deze man, dus hou die schaamte weg. Alléluia. Passons. Dieu tout-puissant, Père éternel, devant ton peuple et devant tes serviteurs, je me présente devant ton trône. Seigneur, nous sommes là que pour obéir à ta parole. Je suis venu avec ton autorisation. Et les parents, et le parrain et le marraine, pour présenter cet enfant devant ton trône. Car la Bible dit, si l'Éternel ne garde pas, celui qui garde, garde. Et nous avons compris, c'est toi qui gardes. Tu l'as donné et tu le protèges. Ma prière en ce jour d'aujourd'hui, cet enfant est venu se réfugier sous les ailes de toi son Dieu. Sous l'ombre du Tout-Puissant. Père éternel, laisse que cet enfant soit couvert par le sang de Jésus-Christ. Père, que cet enfant ait la perception de l'aigle. Là où les parents n'ont pas vu, que cet enfant voie et aille encore de loin. Et je le sais, elle le fera. En ze zal het doen. Elle n'échouera pas. Ze zal niet mislukken. Je bénis sa vie. Ik zegen haar leven. Elle ne mourra pas. Ze zal niet sterven. Elle vivra. Ze zal leven. Elle rencontrera les en ze zal vertellen de werken van de Heer. Va. Ga. Sois comme une flèche. Wees als een vuurpijl. Tussen de handen van de jagers. Et atteins ton cible. En kom daar waar je moet zijn. Ce que tu auras souhaité faire dans la vie. Dat wat je wil doen. Tu le feras. Je zal het doen. Toute personne elke persoon qui se lèvera devant toi, die zal staan tegenover tu l'écraseras, de Heer zal het tu verbrijzelen, le briseras, je zal het verbrijzelen, par l'onction de ton Père zalving van jouw et de mon Père, en van mijn et du vader, Père de mon Père, en van de vader van et mijn de vader, mon Seigneur Jésus. en van mijn Heer Jezus. Cet homme Deze man, qui osera de t'envoûter sera frappé d'aveugle. Elke persoon die zal vloeken, die zal verblind worden in de naam van Jezus. Ma fille, va. Mijn dochter, ga. Croisse en sagesse. Groei in wijsheid. En stature. Et sois parfait au nom de Jésus. En wees perfect in de naam van Jezus. Amen. Nous acclamons le Seigneur. Devant de ton trône, Shana. Le trône de l'Éternel t'a réussi. De troon van de Heer Jezus. Cet après-midi, deze namiddag, le ciel reconnaît de hemel erkent que tu es tellement reconnaissant en dat jij draagbaar bent, herkenbaar. En jouw ouders ook. Tout ce qui t'entoure, alles wat je omsingelt, c'est pour ton jour. Is voor jouw dag. Devant Dieu,
voor God, nous te présentons. Stellen wij u voor. Et nous voulons que Père, en wij willen Vader, et que toi seul que tu la dat protèges. u alleen maar beschermt. Cet enfant, Dit kind, elle sera un signe ze zal een teken zijn pour sa génération, voor haar generatie, pour sa famille, voor haar familie, pour ses frères voor haar et pour cette zussen église. en voor deze kerk. Oh Dieu de grâce, O Heer van genade, je déclare, ik verklaar Seigneur, que cet enfant dat dit kind soit couvert de ton beschermd kan sang, worden door uw bloed. que toi seul que tu sois sa ville de refuge. En dat u alleen maar een toevlucht mag C'est lui zijn. qui osera Vader God, iedereen de die zal prononcer zaaien un mot sur sa vie, om een woord te zeggen over haar ou de leven, faire quoi que ce soit, om wat dan ook te doen, payera le prix. die zal een prijs betalen. Cet enfant grandira Dit kind zal groeien dans le Seigneur. in de Heer. Le parent dit oui devant ton trône. De kinderen hebben ja gezegd voor uw troon. Père, Vader, couvre-la bescherm haar par ton onction. door uw zalving. Là où les autres ont échoué, Daar waar anderen hebben mislukt, cet enfant réussira. zij zal slagen. Que sa vision Dat haar visie soit plus que même de l'aigle. meer zal zijn dan adem. Qu'elle aille encore de loin. Dat ze ver zal mogen Là où zijn. héritier, Daar waar Aminata papa en n'ont pas arrivé. Rietje niet zijn Là où gekomen. même sa mari Nadine n'a pas arrivé. Daar waar haar het Mais best niet elle, is elle gekomen. arrivera. Maar dat zij zal Elle va komen. se distinguer. Vader, ze zal anders Je zijn. dis, tu vas résister là où les autres Die sont zal morts. slagen daar waar anderen mislukken. Tu ne mourras pas. Die zal niet sterven. Tu vivras. Die zal leven. Tu rencontreras les Die œuvres. zal tegenkomen de werken van de Heer. Sois la tête et non la queue. Wees het hoofd en niet het staart. Le vivant de tes parents, Het leven van je ouders. ils seront contents de toi. Die zullen blij zijn met jou. Heureux d'avoir Verblijd. un enfant comme toi. Verblijd om een kind te hebben als jou. Dank u wel, Heer. Je bénis cet enfant. Ik zegen dit kind. Qu'elle reçoive Dat ze ontvangt toutes les bénédictions. alle zegeningen. Afin qu'elle soit un canal. Zodat ze een kanaal mag zijn. Quand même les pandémies dérangera le peuple. Zelfs wanneer de pandemie, Vader God, de volk in de republiek brengt. Maar dat haar bloed, dat uw bloed al mag zijn. In de naam van Jezus. Wees gezegend. Koria maka sandala baba. Sheka baba yo koria makandere stebe. Mia maka yaseke ao koria makandere babosa. Merci Seigneur Jésus pour la grâce. Au nom de Jésus. Amen. Maintenant je vais te le remettre. L'éducation c'est pas les parents. Je le remettrai, tu remettras la marraine, mais moi je vais te dire d'abord que Ik wil tegen je zeggen, prends soin de ces enfants. neem goede zorg over de kinderen. Sois le père responsable Wees de verantwoordelijke pour leur éducation, voor hun scholing, tant spirituelle spirituele kant et scolaire. On attrape le Seigneur. Alléluia. Ne bougez pas encore, maman. Il y en a des gens, peut-être, ils ont amené les cadeaux, je ne sais pas. Peut-être les autres vont vous dire félicitations. Je vous laisse le temps de venir très rapide, de saluer, bien aimé, cette famille qui bénit. Venez, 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 venez féliciter les parents. Esse
y a Kenya qui a totalisé 5 ans, qui vient on va prier aussi pour elle. Il ou elle. 5 ans de Kenya. Kenia die is 5 geworden, die mag naar voren komen. Ça c'est le nom de l'évangile, 5e Bonaya, oui. Amen. Homme de Dieu, venez, vous allez prier pour cet enfant. Prions pour l'enfant, déclarer les choses sur sa vie. Kun je bidden voor het kind en dingen verklaren voor haar leven? Déclarons les choses sur sa vie. Verklaar dingen voor haar leven. Dieu de grâce et Dieu d'amour. Nous présentons cet enfant en tes puissances. Hier, permettre Nzamba pour sa 5 ans. U heeft voorgesteld dat zij 5 zal worden. Et le chiffre 5 Nzamba, De cijfer 5 c'est la plénitude de l'administration de ton is de ministère. volheid van de administratie van Et uw je prie, bediening. Seigneur, que dans En ces ik 5 bid, ans Vader God, d'année, dat in haar 5e jaar que l'administration vie soit en ordre. en dat de administratie van haar leven in orde zal mogen zijn in de naam van Jezus Christus. Laat zij met u wandelen. Et que la grâce de Dieu surabonde dans la vie. En dat de genade van de Heer vervuldig is. Vader God, laat haar strijd van u zijn. Laat uw krachtige hand, Vader God, op haar leven zijn. Vader, laat zij zegenen, Vader God, en de persoon die haar zegenen. En de persoon die haar zullen vervloeken, die zullen vervloekt worden. In de naam van Jezus Messia. Amen. Laat de Heer u zegenen. Amen. Amen. Que Dieu bénisse. Laat de Heer u zegenen. Je cours derrière le temps. Ik ga achter de tijd, ik ren achter de tijd. Je vais dire quelque chose au maman avant que je passe le micro à ma fille pour donner le témoignage. Ik wil even iets zeggen tegen de moeders. Le dimanche, vous avez fait ce que vous avez fait. Afgelopen zondag hebben jullie gedaan wat jullie moesten doen. Je suis tellement reconnaissant de cela. En ik ben erg dankbaar voor dat. Mais j'étais là le dernier samedi même avant votre convention, les dernières prières. Ik was daar de laatste zaterdag voor jullie gebed. Où je vis comment les mamans sont participées à la prière en ligne. En ik heb gezien de moeders die online waren. Et j'ai compris que le diable est tellement risé que. En ik heb gezien dat de duivel listig is. Ce n'est que le diable qui cherche à séparer ou à diviser les mamans. Het is alleen maar de duivel die zoekt om de vrouwen uiteen te halen. Mais vous avez vu comment vous êtes capable de faire quelque chose. Maar jullie hebben gezien hoe jullie in staat zijn om iets te doen. Maman. Moeder. De la voix de l'éternité. Vrouwen van deze gemeente. Mettez-vous debout s'il vous plaît. Laten we met z'n allen staan. Rotterdam, c'est une ville où les gens se mettent dans les bêtises trop. Rotterdam is een stad waar mensen heel veel in dwaasheid Maar dans les choses du Seigneur, les gens ne m'aiment pas. Maar de dingen van de Heer, daar houden mensen niet van. Une petite dispute, tu vas voir, c'est ça qui va commencer à circuler. Les mamans se motivent de dire, de propager, mais quand c'est la prière, ces mamans-là se retirent. Je zal zien hoeveel moeders hun stemmen opheffen. Maar in het moment van gebed zul je zien dat deze vrouwen verdwijnen. Qui entrent dans la prière. Je zal zien de mensen die binnentreden in het gebed. Ce sont les mêmes gens. Het zijn dezelfde mensen. Ik heb gezegd van, ik zal niet meer bang zijn om de waarheid te vertellen. Je verlaat je huis om de Heer te zoeken, om de Heer te glorifiëren. Maar wanneer je naar de kerk komt, maar je wilt niet deelnemen. Het is niet zomaar dat je hier bent. Dieu t'a appelé pour un but. De Heer heeft je geroepen voor een doel. Pourquoi tu te trouves dans cette église? Waarom bevind jij hier op deze plek? Et maintenant je repose la question. Pour nani oboya ko sangana ba maman. C'est un petit problématique. Quel est ce problème-là? Même si tu n'aimes pas maman hier, mais aime le Seigneur. Tu n'aimes pas maman hygiénique, aime le Seigneur. Maar waarom wil je niet samenkomen? Tu ne peux pas venir à l'église Als pour je moi. van die moeders houdt, dan ben je peut-être tu m'aimes pas, tu m'aimes Dieu. voor mij. Et tu aimes aussi le pasteur pivot. Dit à cause du Seigneur, le pasteur pivot. Zeg alleen maar voor de Heer, ik zal behouden. Mettez-vous debout. Laten we staan. Vous êtes capable de faire ce que. Bien-aimé, écoutez-moi.
Dieu nous bénit par rapport à ce que nous faisons dans sa maison. De Heer zal ons zegenen voor hetgene wat wij doen in zijn huis. La première des choses que Joseph a demandé, Het eerste wat Jozef quand vroeg, il a vu ses frères, toen hij zijn broeders zag, comment va Benjamin? hoe gaat het met Benjamin? Pourquoi il a commencé par Benjamin? Waarom begon hij met Benjamin? Quand Christ sera de retour, Wanneer Christus op de toekomst, het eerste wat hij gaat vragen is zijn kerk. parce que le jour où Benjamin, bien-aimé, est venu au monde, sa maman était morte. Want de Et dag dat quand Christ est Benjamin mort sur la geboren werd, croix, c'était c'était l'église qui était sortie. C'est-à-dire que si tu as fait mal à Benjamin, als jij Joseph ne Benjamin sera pas fout doet, content de toi. dan zal Et Jozef si niet blij tu zijn met comprends jou. aussi Als et jij que tu ne begrijpt, comprends pas l'église, als je de kerk niet Jésus-Christ ne sera begrijpt, pas content de toi. dan zal Jezus Christus niet blij zijn met jou. Tala batunde bazokufa, mutabeli ta kufika. Kijk hoe mensen doodgaan. Corona, et on a dit ça dans le Gomorrah, on dit tika corona ezala po bato bas bongo na ti, le mal ne peut pas changer un homme. Ça c'est diabolique. D'abord, la maladie ne changera pas un homme. Vous avez vu que les gens sont devenus encore mauvais encore. We hebben gezien dat mensen die zijn nog gemener geworden. Maar de ziekte moest zijn zodat mensen te kunnen veranderen. Repentez-nous. Bekeer ons. Jésus-Christ. Jezus Christus. Bien-aimé, bientôt là. Bij geliefde, bijna. Ik zeg deze woorden altijd. Elke persoon die jou brengt naar de afleiding, jaag die persoon. Nous voulons des mamans qui viennent allumer le feu pour que l'église aille de l'avant. We willen moeders die het vuur komen flyen. C'est pas ça, mais c'est lui qui te conduit vers le Seigneur. En niet alleen maar de persoon die jou meeneemt hoe je kledij moet zoeken, maar de persoon die jou brengt om het woord van de Heer op te naaien. Moeders laten we staan. Les samedis nous serons ici. Zaterdag zijn we Et hier. c'est toutes les mamans que nous demandons. En het zijn alle moeders die we Pour vragen. faire les réunions d'évaluation de ce qui s'est passé. Om een vergadering van À evaluatie 18h, te nous serons doen. ici. Om Ça 6 uur ne zijn fera we pas hier. longtemps. Venez, on va parler, on va prier. Kom, Et we zullen puis, praten. prochainement, on va faire. Puisque vous avez encore une autre conférence. Alléluia. Est-ce que vous m'avez écouté? Amen. Maman, je vous en supplie, venez. Alléluia. Amen. Nous appelons la sœur et on acclame le Seigneur. Ceux qui ont eu les baptêmes, préparez-vous puisqu'on va prier pour vous. De mensen die de doop hebben gehad, bereid je voor, want we gaan voor jullie bidden. Un micro, s'il vous plaît. Je te laisse le temps de parler. Ik laat je tijd om te spreken. Alléluia. Halleluja. Ik wil getuigen voor de grootheid wat de Heer heeft gedaan in mijn leven. Ik heb heel veel om te zeggen, om te getuigen, maar de tijd is heel kort. Jullie weten, ik was protocol in de kerk. Maar dat was een moment dat ik niet meer ging werken. Het was omdat ik heb met God gesproken. Ik leefde in een leven wat God niet behaagde. En het begon mij zelfs dwars te zetten om het werk van de Heer door te laten gaan. Merci. Dank u, pastor, voor je steun. Hoe je ons aankwam in adviezen, in gebed. Ik voelde me niet meer goed om het werk van de Heer te blijven doen.
C'est vrai que la sœur était claire. Elle a vu qu'elle était dans la fornication et dit qu'elle servit le Seigneur comme ça. Dat was de fornication. En ze zei van om de Heer zo te dienen was voor haar een j'ai envie de servir le Seigneur. Ik wil de Heer dienen. Mais moi-même je sais que maar ik weet zelf. Je ne suis pas vraiment dans les fondements. Amen. Hein? Amen. Et nous bénissons le Seigneur. We zegenen de Heer. Parce que lorsque je parlerai les jours à venir sur Dieu honore celui que l'honore, on parlera sur le principe. Comment honorer sa femme ou son homme. Ik zal spreken over hoe kan je je man of je vrouw eren. Amen. Hein? Halleluja. C'est Papa Valérie, nous te bénissons. Moi, étant que ton père, je te dis, sois béni, parce que tu as écouté la voix de l'Éternel et tu as fait du bien. Que Dieu vous rende sensible au nom de Jésus. Amen. Hein? Amen. Chaque juin ou juillet, nous avons toujours le baptême. Elke juli hebben wij doping. Mais on continue de faire pause à baptême faux de la mort en nous. Maar het is niet een cultuur dat je moet wachten. Dans le wachten. programme de l'église, ça se passe souvent entre juin et juillet parce que Maar in het programma van de kerk is niet compte de notre climat ici en Europe. Maar het is omtrent de klimaat in Europa. C'est possible qu'on crée quelque chose pour être aux attaques même l'hiver. Maar het is mogelijk om iets te creëren om zelf in het winter, als je daar bent, je bent nog niet gedood. Kom ons zien na de dienst. On le fera. Amen. Est-ce que vous pouvez passer ceux qui ont eu les baptêmes, passez devant s'il vous plaît. Avant que je prie pour vous, voordat ik voor jullie bid, vous avez failli à quelque chose. Est-ce que vous pouvez dire merci à maman pasteur qui a fait ça? Prochainement, il ne faut pas oublier. C'est votre bénédiction, toujours il faut arracher la bénédiction. Amen. Et vous savez que ce n'est pas facile d'accepter le Seigneur. Dans l'âge de Bino, parce que vous voyez là. Horen jullie wat ik zeg? Dans l'âge de Bino, c'est Op jullie leeftijd is het niet makkelijk om achter te nemen in het goed. Baptême is een engagement en bonne conscience. De doping, het is een achtnemen van een goede geweten. Ik zeg niet dat het christelijke leven is heel makkelijk. Het is ook niet makkelijk. Het is ook niet moeilijk. Maar als de Heilige Geest in jou is, dan kan jij dingen doen wat de persoon zelfs 20 jaar in de christelijke leven niet heeft gedaan. Degene die de capaciteit geeft is de Heilige Geest. Het komt hoe? Cela veut dire qu'il est réconfortant, consolateur, hij is de trooster, édificateur, en hij is degene die laat zien, hij is degene die bemoedigt, en hij geeft kracht. En daarom zegt de Bijbel, onze capaciteit komt alleen van u. Hoe kunnen wij die capaciteit behouden? Het is de woord van de Heer mediteren, en het is gehecht blijven aan gebed. Alléluia. Alléluia. Persévérer. Voorspoed. Fouiller. La serre qui met du sous. Ça veut dire qu'on a ma casse copine. Amen. Éviter toutes ces choses-là. Par ma casse, c'est le côté. Mais la prière, ça va au PC de ma casse. Aimer la Bible. Autant que la Bible mingi. Et pour qu'on collabore aussi. Bisous la calation du baptême, on va le bien yo. Sur ça, on va dire ah non, pour tous au baptême. Et qui passe mais tous au cas où. Mais tout ça, va te ngambo tes amis, va tu vas au ju baptême, va petit peu musique, va bien peu musique à ngambo. Le bisous tout bien la cana comme ça. Hein? Restez dans cette ligne d'anda pour maman pour ce témoignage. Après quelques mois, je vais appeler maman pour demander bonne nuit. Hein? Je vais demander. Hein, Kérit? Hein? On va prier.
Pasteur, viens prier pour toi. Toi qui as fait les services, viens prier pour toi. Est-ce qu'on peut prier pour nos enfants? Kunnen we bidden voor de jongeren? Oui, je demande aussi à l'église de prier pour ses enfants. Est-ce qu'on peut fermer les yeux et prier pour eux? Laten we bidden voor deze Pendant que je jongeren. déclare des paroles pour leur Wanneer vie. ik woorden verklaar voor hun leven. Seigneur, toi qui as dit dans ta parole Heer, u heeft gezegd in uw que woord. tu honores celui qui t'honore. U zal eren wie u eert. Nous avons appliqué ton commandement, We hebben in acht genomen, Vader God, u. comme cela est écrit dans le livre de Matthieu chapitre Zoals 28 geschreven in verset het boek van 19, Matthäus. que allez partout dans les nations Heen overal de et faites de toutes les nations en mes maak van alle disciples, naties mijn les discipelen. baptisant au nom du Père, du Fils et Doop du ze in de Saint-Esprit. naam van de Vader en van de Heilige Geest. Seigneur, nous avons accompli cette parole. Heer, we hebben deze woord volbracht. Laisse que ceux qui ont dit oui à toi, Laat Seigneur, degenen die ja hebben gezegd tegen et u. qui se sont fait baptiser, En Seigneur, degenen die gedoopt zijn. que toi tu sois leur soutien, Dat u hun steun mag zijn. sois leur défenseur, Wees, Seigneur, Vader God, hun au devant de toutes vertegenwoordiger. les épreuves de leur vie. Alle gevechten, Tu as Vader. dit mon joug est léger. U heeft gezegd, mijn dagen zijn zwaar. Laisse que leur vie chrétienne, Seigneur, Laat uw christelijke leven. que c'est toi qui vas vivre en eux. U die leeft in hen. La vie de Christ en eux. Het leven van Christus in hen. Donne-leur la capacité Geef hun de capaciteit de surmonter toutes les om épreuves. boven alle verleidingen te staan. Tu as dit dans ta parole U heeft gezegd in uw woord que les portes de séjour des morts dat de poorten van de ne dood peuvent prévaloir au devant de ton die kan niet église. komen voor uw kerk. Seigneur, je prie Vader, ik bid pour qu'aucune porte ouverte dat een deur open gaat. n'ait le pouvoir de détruire leur destinée. Geen macht mag hebben, Vader God, Laisse que om hun comme te ils sont à stellen. toi, Seigneur notre Omdat Dieu, ze in u zijn. protège-les. Bescherm hen. Fais que toi qui es la lumière, U bent het licht. éclaire encore leur vie. Verlicht uw leven. Dans le nom de In de naam Jésus-Christ, van Jezus Christus. nous avons ainsi prié. En zo bidden wij. Gloire à toi, Jésus-Christ. Glorie aan u, Jezus. Amen. Amen. Nous acclamons. Est-ce qu'on peut dire soyez les bienvenus? Que Dieu vous bénisse. Oh. Est-ce que la jeunesse, ils sont. Les jeunes, venez pour encourager vos frères. Dites-leur, soyez les bienvenus dans la maison de votre Père. Amen. C'est vraiment ça. Amen. Je crois que je n'ai pas oublié par quelque chose. Est-ce qu'il y en a des gens qui sont venus ici pour la première fois? Zijn er mensen die vandaag voor het eerst zijn gekomen? Ah. Est-ce qu'elle a sa fiole? Est-ce qu'on peut acclamer pour maman Nadine pour le moment? Zamba Pandolayo. Laat de Heer u zegenen. Tant aux gens en Belgique, au plus, on va un conteneur et un télévision. Wanneer je teruggaat, geef conteneurs van groet. Amen. Hein? Halleluja. Qui encore? Wie nog meer? Je croyais que tous nous sommes déjà ici. Nous allons donner nos offrandes. Mais je vais dire aux We gens, gaan onze collecties geven. Ik wil je viens collecties de zeggen. regarder maintenant, il n'y a personne qui a encore donné sa contribution à part
Vraiment, que Dieu bénisse. Nous avons dépassé les 5 minutes. Je disais réellement que Dieu nous fasse grâce de ne pas s'abuser de notre temps. Le prophète demande